vasthouden. Oh, nou doet hij het wel. Ja, nu doet hij het weer. Dat is ook een keer als ik denk van ik moet een nieuwe halen doen. Dan doet hij het gewoon weer. Ja. Nou, hij gaat er gewoon echt niet mee ophouden. Het is wel heel lastig als je vinger uit kunt komen. Ja, dat is waar. Dat vind ik nog erger dan dat de koffie dan. Dat vind ik niet. Ja, het doet niet weer achter elkaar. Echt? Ja. Achter elkaar? Er zijn wel steeds meer mensen die dingen. Ja. Oh, die boy. Ik ken haar niet, ik ken haar maar de nood kent haar ook. Ja, dat is wat ik heb. Maar verder, de connecties zijn weet ik niet. Nee, ik heb hem eigenlijk gezien als een opname. Leuk proefje. Ja, ze hebben het wat aangepast. Ja, dat zei ze, ja. Bepaalde leeftijden. Zoals voor mij. Ik ben te oud voor dit soort ingewikkelde dingen. Dat trek ik niet meer. Ik ben te oud voor dit soort dingen. Banken. Dat is waar dan in godsnaam. Ja. Ik ga naar huis, ik ben wel zo oud voor dit soort dingen. Ik denk dat jij het toch al later moet doen. Ja, dat denk ik ook, ja. Ik heb al mijn rolstoel geoefend, dus dat betreft. Nou, ik woon nou tegenwoordig in een bejaardentehuis. Ik kan er misschien wel eentje voor regelen. Oh ja. Oh, wel later. Ja. Ik heb wel een beetje waar dit was van leren. Ja, gewoon een paar keer kan toch? Gewoon een, ja, gewoon langs de omslag gewoon niet. Ja, als het zo doorgaat, dan loop je met het zeker. Heb je dat wat op? Zij doet het toch niet, dus dan moet ik dat ook niet. Hier gewoon wachten. Nou, ik weet niet, ik kan even weten wanneer ik kan stoppen. Ik ben nog 7. Bijna 8. Ja, ik moet mijn paard nog niet kwijt zitten. Oh ja. Nou, helemaal goed.